We hebben een nieuwe opgave gebaseerd op de warmtewisselaar van hiervoor. Dat wil zeggen, we hebben bij die warmtewisselaar de TDC, de Temperature Design Constant, berekend. En we gaan nu in plaats van een uitgangstemperatuur van 60 graden, gaan we naar een uitgangstemperatuur van 80 graden. Op basis van onze TDC. En je zal zien dat dat ons heel wat rekenwerk bespaart. Even de gegevens erbij plaatsen. We hebben dus een warmtewisselaar op basis van stoom. Dat betekent natuurlijk dat onze stoomtemperatuur een constante is en dat onze tegentemperatuur gaat opwarmen van 10 graden daarstraks tot 80 graden deze keer. We weten, net zoals vorige keer, onze K is 2000 watt per vierkante meter. Kelvin, we kennen onze stoorlijke warmtecapaciteit, 1,50 kilojoule per kilogram. We kennen ook de dichtheid van toluïen uit de tabel, dat is 0,87 kilogram per liter. We beginnen dus met het berekenen van onze massa. De massa van toluïen, die hebben we straks nodig in de formule. Dat is dus onze 5 liter per seconde, maal onze 0,87 kilogram per liter. Is gelijk aan, we kunnen schrappen, hè, onze liter per seconde, liter en liter valt hier weg, dus wat blijft over? Kilogram per seconde, namelijk 4,35 kilogram per seconde. Waarvoor hebben we die massa nodig? Dat is voor het berekenen van onze uitgewisselde warmte, m maal cp maal delta t. Dat wil dus zeggen, in dit geval hebben we 4,35 kilogram per seconde maal de 1,50 kilojoule per kilogram maal onze delta t. En dat is, we gaan van 80, sorry, van 10 naar 80, dus dat is 80 min 10. Dat levert ons een getal op van 456,75 kilojoule per seconde. Waarom kilojoule? Omdat de CP uitgedrukt staat in kilojoule. Mocht hier natuurlijk gewoon joule ergens staan, dan moet je nog maal 1000 doen om te vermenigvuldigen met, om over te gaan van joule naar kilojoule, om uiteindelijk in kilowatt te kunnen uitdrukken. Want kilojoule per seconde, joule per seconde is wat, kilojoule per seconde is kilowatt. 456,75 kilowatt. Waarvoor hebben we dat nodig? Omdat we straks in de formule deze kilowatt gaan gebruiken voor het berekenen van het stoomdebiet. Nu, wat weten we uit de vorige opgave? Onze TDC, dat was delta t groot gedeeld door delta t klein, is gelijk aan 1,478. Temperature design constant, dus we mogen ervan uitgaan dat deze constant is, gaan we nu gebruiken om onze nieuwe stoomtemperatuur te gaan berekenen. Onze stoomtemperatuur, en dat is dus met die formule met de TDC erin, is TK uit maal mijn TDC min mijn TK in, gedeeld door TDC min 1. Dit haakje hoeft niet. Zo. We gaan dat berekenen. Als we dat in getallen doen, dan is dat dus onze nieuwe temperatuur uit, 80 maal onze TDC, 1,478, min 10, gedeeld door 1,478 min 1. Als we dat berekenen, dan bekomen we een nieuwe benodigde stoomtemperatuur van 226 graden Celsius. Die is hoger
dan daar straks of bij de vorige opgave, want we hebben nu ook een hogere uitgangstemperatuur. En nu gaan we even kijken die 226 graden, hoeveel bar we daar effectief voor nodig hebben. We kijken in onze stoomtabel. Bij 226 graden. Zo. Dat betekent hier dus concreet dat we stoom nodig gaan hebben van 25 bar effectief. Dus we kijken naar de temperatuur. 226 graden is hier nodig. En dat is dus een stoomdruk van 25 bar. Wat hebben we dan ook nog nodig is de energieinhoud, de HFG, die deze stoom ons kan leveren. Kijk dus op deze hoogte en dat levert ons een getal op van 1831,4. Dus ook die gaan we straks nodig hebben. Even de herhaling, we willen een temperatuur van 226 graden. Dat moet dus een stoom zijn van 25 bar effectief. En die levert ons een energie van 1831,4. We gaan terug naar onze originele opgave. We zijn dus wat wijzer geworden. We hebben stoom nodig van 25 bar effectief. 25 bar effectief. En die levert ons een HFG op die gelijk is aan 1831,4. We kunnen dus nu het stoomdebiet berekenen. Het stoomdebiet is gelijk aan ons vermogen in kilowatt maal 3600 gedeeld door HFG. Hoeveel warmte er wordt uitgewisseld in kilowatt, dat hebben we daar straks al berekend. Dat was namelijk dit getal, 456,75. We vermenigvuldigen dat met 3600 om over te gaan naar seconden. En wat doen we hier dan op, sorry, om over te gaan naar uur. En wat doen we dan? We delen door die HFG is 1831,4. Die halen we uit onze stoomtabel. En dat levert ons dus een getal op van 897,8 kilogram per uur. Dus uur, omdat we overgaan van wat joule per seconde is, naar uur, kilogram per uur. Een dubbele kost dus, want de stoom moet en hoger zijn in druk dan daarstraks. Dus dat kost ons al wat meer geld. En het stoomdebiet gaat ook nog eens verhogen van rond de 400 naar 900 kilogram per uur. Dus ook dat zal ons meer geld kosten. Maar we kunnen niet anders, want we willen naar een hogere eindtemperatuur gaan. Dus gaan we meer stoom moeten inzetten. We kunnen de warmtewisselaar niet veranderen. We kunnen de oppervlakte ervan niet verhogen.